Tja, hij slaagt direct onder zijn autootje. Nou, het is erin direct. Oh, remke er even naar. Dan verried even een blokje om je. Dan even genieten. Ja, het is een beetje uit de hand in de hobby. Dit is een rayootje waar ik mee bezig ben. En ja, als je hiermee bezig bent, dan weet je alles. Dan heb je gewoon, het is geweldig. Dat is gewoon super. Dit ding is nog helemaal compleet. Dat is niks van afsloopt. Dus dat is een heel ander geval als met deze auto. Dit is een Nederlandse auto, dit is een Cadillac. En die is van een Baronwest op een Veluwe. En die had in de jaren 30 hebben ze er een vrachtwagentje van maken, een pick-upje. Want dan kon er zijn jacht, wat er afzitten hier, dat kon er dan op een, dat kun je hier wel even zien, dat is hier een hekker naar je cabine achterop zetten, hebben we nou maken. Een beetje precies van de vorm wat het wie. Maar nu hebben we het zo via maken en nou, het is het nog net helemaal. Dus daar ben we een andere plan dat we er een cabriolet van maken. Het ziet er wat haveloos uit, maar dat is alleen maar bijzaak. Dat is allemaal kleer. Dit lijkt het helemaal, maar dat is gewoon een kleedje erin en dan is dat wel eens nij. Motor hebben we al die in, dus dat is gereviseerd. Grutte hege wielen, grutte chillen erom. Prachtproject. Alleen ja, we hebben een stukje wat te volle. We zijn eigenlijk met wat te volle dingen bezig. Dus dat is, ik heb er zelf net volle les van, maar ja, andere mensen hebben er meer les van dan ik. Dan heb ik gelukkig nog deze carrosserie van, of het onderstel van. En daar zit nog een motor in. En die kunnen we broeken van die oude auto. Dat moet er rudelkoor, moet gerestaureerd worden. Kletje, let het even. Het ziet er wat haveloos uit nog, maar we hebben onderdelen genoeg. Dus dit is de startmotor en dynamo, dat is een bij deze auto. Dus je carburateur, dat is ik steken, maar dat heb ik al je wel op reserve in het magazientje lezen. Dus dat is helemaal geen probleem. Dus dan wordt dit ik weer kleermaken. En dan heb ik daar weer een motor in die andere auto. Dat is eigenlijk de bedoeling. Dit is ook zo'n bijzonder project. Dit is een 53 hele bijzondere auto's binnen. Het is een cabriolet. Ja, het ziet er net uit misschien, hè, maar voor u is dat helemaal geen probleem. We zijn hier en jullie mee aan de gang. Ik heb binnen ingesteen in het oude loods hebben we ingesteen. Die is dan zo vier dat die klaar is. Dit is ook het volgende project weer. We maken die bumpers. Je kunt zien, elke hier is dat weer oors. Maar we hebben zulke bumpers al in het magazine lezen. Dus dan zetten we die er weer op. Nou, ik zeg even onder de motorkapje. Nou, dit is ik al in Amerika al hebben ze van alles zo'n dingen, want dit is net de originele motor die hier maar in laat. Dit is een motor van een Camaro. Maar dat maakt eruit, dat ken je wel in de Arteezer. Daar maakt weer een originele motor in, maar daar hoeven we nou eens nog net mooi erbij in. Maar we hebben nog wat andere projecten gelukkig. Dus, Die hele auto kan wel in de Arteezer. Ja, maar net op rekening. Maar net op rekening. Nee, het is een kapitale auto. Dat willen de meesten net weten, maar dat is... Ja, zo net, maar als het klaar is het een kapitale auto. We hebben een boetensjoen bij die andere auto. En zie, dit is die auto die klaar is. Ik zal even onder de motorkap even zien laten. Daar ben ik hiermee bezig. Dit zit er al hier uit. Als nou ja, er zit nou weer wat stof op, maar rekening, maar dat is allemaal... Maar hier ben je aan het opbouwen. Er komt weer een kabelboom in, de kap komt er weer op. Het is de bedoeling dat er eigenlijk weer oren zijn, maar dan weer riet. Dat is de... Het moet al hier een beetje mooi zitten, maar... Zulke dingen ben ik altijd wat optimistisch misschien, maar het komt al klaar.
zo'n stuk ijzer en dat rent dan zo verschrikkelijk mooi. Nou, dat kun je net voorstellen. Dat is joh, dat daar dat met elkaar. Ja, dat wel. Het rent perfect. Het rent hartstikke mooi. Nou ja, en al die auto's die komen kleren mij maar rekenen. Want ik reken niet erop dat ik 200 jaar word. En ik heb het hem vregen en dat komt altijd kleers aan. Dus daar rennen ze schierlijk alle jaar. Zo, houd het hem maar op.